Je hoedje laat zijn schaduw op je ogen rusten. Als een dunne bescherming tegen de wereld daarachter. Ik vraag me af of je in je opnam hoe de hartslag van iedereen rond je door de oppervlakte drong. Alsof hun binnenkant al schreeuwde. 2 jaar. En ze trokken een grens op je pad waar je nog zicht had op veel verder. Ondertussen wordt je levenszaak betwist. Alsof er een excuus is voor een einde in kinderogen. Alsof je jezelf moest bewijzen om te mogen ademen. Wat als je wit was? Wat als er Belg op je papieren stond geschreven? Had je identiteit dan ook met een laken bedekt? Kan papier echt een leven dragen? Zonder scheuren. Had ze dan ook gezegd? Ze deden hun werk. Jobomschrijving. Het daglicht van een kind ontnemen. Duur. Onbepaald. Mauda. Ik zeg je naam minstens 1 keer luider per dag. Alsof de muren die je klanken weerkaatsen je leven terug vorm geven. Mauda. Voor je jouw eerste letters kon neerschrijven. Voor je kon rondrennen zonder dat het ritme van je voetjes werd bepaald door wie jou binnen grenzen wou opnemen, werd je slot een krantenkop. Mauda, je naam rolt van veel tongen. We vangen ze op in onze handen en vormen ze tot vuisten die gerechtigheid niet zullen laten ontglippen. Mauda, met onze woorden vullen we de stiltes waarin ze je proberen te verstoppen. Mauda. Je naam wordt niet vergeten.